Na jaren van stilte is er zo'n vreed 1 april weer reuring in de Kruiswei in Damwoude. De nieuwe uitbater dreamde al een skoftje van deze locatie. Een paar jaar geleden dat ik hier al langs reed, dat ik dacht van wauw, wat een mooi pand. En ik was aan het werk in Dokkum in een Grand Café. En daar werd ik op geattendeerd dat het leeg stond en dat ze een nieuwe uitbater zochten. Dus toen ben ik in contact gekomen met de stichting. Van Stichting de Kruiswei, die de speel is tussen de gemeente en de uitbater, wie het ek een feestdag. Na de jarenlange ziektocht om überhaupt een nieuwe uitbater te vinden. We hebben nu zelfs een paar criteria gesteld. Uiteindelijk de dorpshuisfunctie weer heel belangrijk. Maar ik tegelijk natuurlijk de mogelijkheid om voor de ondernemer die je komt een renderend bedrijf op te zetten. Dus echt met mogelijkheden voor catering, een restaurant of wat ik. Dus in die combinatie denk ik dat we die nou heel mooi bereikt hebben. Dus we zijn wel heel gerust dat dat nou slag is met Boudewijn. In de Kruiswei hebben we in de afgelopen decennia verskate bruincafés en verskate eigeners zitten. Von Brugge Fok denkt dat hij met zijn restaurant voor Elsenien wat te bieden had. Ik denk sowieso dat de menukaart toereikend is voor iedereen en niet te prijzig. En verder, ja, de uitstraling, het terras erbij. En ja, je bent toch een middelpunt in Damwoude. Dus waar iedereen welkom is gewoon. Een dwarp werd dik 6000 mensen wijnen, daar jet nevens de stichting een restaurant te wezen. Vandaar dat de combinatie van een dwarpshuisfunctie met een gelegenheid de gouden uitkomst worden is. Een dorp moet wel iets hebben van een mooi plak waar je even heen gaan kennen met je relaties of je familie om even een hapje te eten of even een drankje te doen. En tegelijk, het dorpshuis is echt heel belangrijk, want dat brengt echt verbinding en meerschapszin. De vlamman van het restaurant zocht de toekomst met een soort moed te de meten. Ik heb er zeker vertrouwen in, anders had ik het natuurlijk nooit gedaan. Want er zijn aardig wat centjes ingegaan, maar nogmaals, ik heb daar echt wel vertrouwen in. We zijn een van de weinige echte eetgelegenheden hier in Damwoude, of eigenlijk de enige.